Het verschil met andere zaken is dat Monkeys, onze burgers worden vetvrij gebakken. Dus niet op de bakplaat, niet gefrituurd, maar gaan heerlijk door de hete luchtoven, 6 minuutjes lang. Die komen er perfect gaar uit. En jullie werken ook met dagvers vlees? Inderdaad, ons vlees wordt dagelijks vers geleverd door onze slager, als ook ons brood. En dat is ook wel het verschil tegenover de ketens. De ketens die werken meestal met diepvriesproducten, wat normaal is. Ze hebben een heel grotere afname. Wij zijn op dat vlak iets kleinschalig. Maar tegenover staat natuurlijk elke dag vers vlees. En dat serveren we zo ook op tafel aan onze klanten. Wordt dat gewaardeerd, zo'n vetvrije hamburger? Toch wel. In 2019 hadden we een reservatie van een zeskoppig team, zeg maar. Niks bijzonder. Uiteindelijk is dat gebleken, dat was een panel, een jury, zeg maar, van de website Big Seven Travel. Dat is een site die over heel de wereld de beste foodspots uitkiest en daar een top 10 van maakt. En wij werden verkozen tot tweede beste burgerrestaurant in Antwerpen en op de 7e plaats in België. Dus ik vind dat toch wel een verdienste. Ik ben daar blij om dat we die plaats hebben gekregen. Ja, dat is een mooi compliment voor jou en je team, hè? Inderdaad, inderdaad. Klopt. Want dit doen we zeker niet alleen. Daar heb je sowieso een heel team voor nodig, een heel sterk team. Klantvriendelijkheid hoort daarbij, de bediening, de service. Dat is het hele plaatje. Het hele plaatje moet gewoon kloppen als restaurant. Ik heb op jullie menukaart ook een eilandje zien staan. Wat is dat precies? De eilandjes zijn eigenlijk onze schotels. We hadden eigenlijk voor een naamverandering. Dat ook een beetje in trek zit bij de mensen. Want meestal krijg je elke keer schotel, schotel, schotel. Ik zeg, we gaan voor iets anders, we gaan voor een eilandje. En wat houdt het exact in? Dat is een gerecht, meestal kipfilet, gemarineerd. Geserveerd met een fris slaatje, een warme saus. En een keuze tussen American potatoes of zoete frietjes. Er is ook gekozen voor een alcoholvrij concept, heb je gezegd. Klopt. Dus geen bier, geen alcohol, niks? Nee, alcohol kan je bij Monkeys niet verkrijgen, maar we hebben wel een alternatief en dat zijn alcoholvrije cocktails. Die noemen we mocktails. Heerlijk om te drinken, zeker na een burger. En u kan een goed gevoel vertrekken naar huis. U hebt geen bob nodig. Maar als ik een pintje wil drinken, dat gaat hier niet. Helaas niet. Maar er zijn alternatieven genoeg natuurlijk.